Bij Heerenveen volgen ze net in de waarheid. Nou, alweer het vierde verlies op Riegen. Maar hier een dolge rest ben ze direct net op. En bij Cambuur wordt het ene puntje in NEC koesteren. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de podcast van Omroep Friesland. Krijgen we een doelpunt? Nee, oh, wat een kans van Cambuur is. Is het boetespel van Nunnely? Nee. Het is geen boetespel. Hij wordt doorkat. Tafsan alleen nog op de keeper. Tafsan. Oh, de redding van Ruiter. De spits van Feyenoord doet het. Santiago Jiménez. Goeie genade, zo even ten Apelzezen. Man. Het is invaller Van Ottelen. En die rost hem in de goal. Cambuur speelt het met 0-0 liek in de Goffert. En Heerenveen verliest voor de vierde keer op Riegen. En de heren zitten er klaar voor. Geert van Thun, Andor Faber en uw speciale gast Enes Tahiri. Ja, ik moet dat... NS is het eigenlijk, hè? Enes Tahiri. Ja. Maar in België zeggen ze, want je stelde je net voor en toen zei jij... Ja, Anas. Anas. Maar mijn moeder zegt NS en mijn moeder heeft altijd gelijk. Jouw moeder heeft altijd gelijk. Altijd. Ja. Toch, Geert? Altijd. Dat is bij jullie thuis was dat ook Wij niet maken anders. er in Nederland liedjes van. Dat is toch je moedertje. Gewoon Zo. altijd gelijk. Zo is het. Ja. En jongens, het mysterie is opgelost. Oh. Want wij hebben volgende week, dan hebben we de 200ste uitzending van de Sportcast. Ja. En we wisten eigenlijk nooit van wie die benen waren. Kijk, de benen achter NS. Dan raak ik zelf ook in de war. Maar dat zijn jouw benen. Dat zijn mijn benen. Ja, maar, jij komt hier binnenlopen en je had het gelijk in de gaten. Ja, ik wist niet dat het echt toevallig was, maar dat zijn wel mijn benen. En hoe zie je dat zo snel dan? Mijn schoenen, ja, ik ken mijn benen gewoon. En je hebt je kous echt lang hoog opgetrokken. Ja, vaak. Ik doe het sinds heel jong, dus ja, Lekker warm. een beetje ja. Ja, nou goed. We waren eerst in de war. We dachten eerst dat het de benen van Geert waren, maar dat is dus niet zo. Nee, ik val nu weer heel erg door de man. Hey jongens, het is bijna zover. De Ja, man. Friese derby. Wordt er binnen de spelersgroep van Heerenveen al een beetje over gesproken? Ja, een klein beetje. We beginnen al sinds een beetje vorige week een beetje over te praten, maar momenteel nog heel rustig. Het is nog rustig? Ja, het is nog rustig. Ja, en hoe is dat in Ljouwert? Bij Cambuur? Nou, bij de supporters wel. De verste groep supporters die er zit. Ik weer vreet even op een training aan de rek. En ja, dat gaat er wel over, hè? Ja. Ja. En er zijn zelfs ook al supporters die het zeggen. We zullen even in het Nederlands, want dan kun je dat Oh ja, verstaan. sorry. Ja. Er zijn zelfs al supporters die zeggen van, we gaan degraderen. Dat oké. Maar als we die wedstrijd tegen Heerenveen maar winnen. Oké. Dus dan hebben ze vrede met degradatie, maar er moet gewonnen worden van Heerenveen. Ja. Ja, Ja, en ik meende ook dat er nu ook al een relletje is bij Cambuur. ja, we hebben Over sinds afgelopen zaterdag hebben wij Plopkap Gate. we hebben de Plopkap Gate. Ja, want ik interviewde de trainer na afloop. Sjorzelte. George L.T. En ja, aan het eind van het interview ging ik met mijn vraagstellingen een beetje toewerken natuurlijk al naar die Friese derby. Nou ja, en toen gebeurde dit. Ik vind dat je moet plaatsen in een langere reeks waarin Ajax uiteraard een negatieve dag is in die reeks. Maar in de reeks van Fortuna, Groningen, Emmen en deze wedstrijd zie ik een ploeg die aan het groeien is, die volwassen wordt. En het moet heel simpel meer punten opleveren, dat weet ik. Maar nu hebben we wel 5 punten gehaald in uitwedstrijden. Nu tijd voor punten in de thuiswedstrijd. Ik geloof dat er een aardig potje aan zit te komen thuis. Dan moet je die microfoon niet meenemen, hè? Die microfoon lijkt een beetje voor een andere club. Ja, Ja, dus Plopkap Gate, ja? ik denk dat wij, Geert en ik, vrijdag zonder Plopkap maar naar het Cambuurstadion gaan. Want we komen er niet meer in. Nee. Nou, je hoort het, Enes. Het wordt al behoorlijk besproken in Leeuwarden. Ja, maar we blijven rustig bij ons en we weten wat we moeten doen. Ja. Nou goed, wij gaan straks... het is niet zomaar wat, want we hebben iets bijzonders. Want we hebben hier namelijk 3 gekleurde eieren op tafel staan. En we hebben een soort van loting. En jij mag straks, nu nog niet, maar straks, aan het einde van het programma, mag jij de winnaar bekendmaken van de Friese derby. Dat is goed. Dus ja, het is dus of Cambuur, of Heerenveen, of een gelijkspel. Maar goed, feit is wel dat een paar weken geleden waren jullie eigenlijk nog de grote favoriet. Ook, want jullie staan de nummer 8. Cambuur staat onderaan, ja, nu 17e. Maar jullie hebben nu ook 4 keer op rij achter elkaar verloren.
jullie lopen ook niet echt meer over van het zelfvertrouwen, kan ik me zo voorstellen. Maar ja, als je 4 keer op rij niet wint, is het altijd lastig. Maar we weten wat we kunnen doen. We hebben dat al laten zien deze seizoen. En we moeten gewoon onze dingen blijven doen. En zoals de trainer heeft gezegd, momenteel zitten we in een moeilijke fase. Maar ja, als je zondag een goede wedstrijd kan maken, alles is vergeten en we gaan door. Ja, maar je voelt die druk wel, dat er moet gewonnen worden. Helemaal nu natuurlijk als je naar de rivaal moet. Ja, een derby moet altijd je ziet meer spanning in een derby dan een andere wedstrijd. Maar ik denk dat we moeten gewoon rustig blijven. We hebben veel spelers in de ploeg nu deze wedstrijd geleverd, een paar maanden geleden. We weten hoe het is en hopelijk komen we terug naar Heerenveen met de 3 punten. Ja, hopelijk. Nee, je mag niet verliezen. Komt goed. Je mag niet verliezen. Komt goed. Ik heb een aantal stellingen, jongens. Ik heb weer een aantal stellingen. Daar zijn ze weer. Daar zijn ze. Ik begin met jou, NS. Ik kan een bal wel 1000 keer hoog houden. Jawel. Ja? Jawel. Geen enkel probleem. Zonder stuit, hè? Ja. Zonder duidelijkheid. Nee, oké, Jawel. voor de duidelijkheid, ja. Geert, Ja. Navarone voor is de beste speler van Cambuur. Ik vind hem heel goed. Dat Dus is ik geen zeg- antwoord. Dan zeg ik ja. Ja? Oké. Nog een keer voor jou, NS. Als wij winnen van Cambuur, dan eet ik een week lang baklava. Jawel. Ja. Oké. Andor, Mahi gaat er dit seizoen nog zeker 5 maken. Nou, wat? En als ze de na-competitie halen, zelfs nog wel 7. Ja. Weer voor jou. Als ik Kees van Wonderen was, dan zou ik mezelf altijd opstellen. Jawel. Ja, natuurlijk. Geert, Ja. de Friese derby is de mooiste wedstrijd van het seizoen. Ja, qua beleving wel. Ja. Ja, en de allerlaatste is weer voor jou, NS. Scoren in de Friese derby is beter dan seks. Jawel. Ja, hè? Wat ik heb een paar maanden geleden, toen ik heb de winnende gescoord tegen Cambuur. Ja, dat zijn de beste emoties dat je kan leven als voetballer. Ja, omschrijf dat gevoel eens. Wat gebeurt er dan als je scoort de winnende goal tegen de rivaal? Kijk, de momenten zijn zo raar in een voetbalcarrière dat als je zo'n moment leeft, blijft het voor jou heel je leven. En als ik zie ook toen ik thuis kwam, hoe mijn familie, ze hadden ook een filmpje gedaan thuis, hoe ze dat leven ook. Ja, ik had gewoon tranen in mijn ogen als ik zie dat ik aan mijn ouders en mijn broertje zo blij maken. Ja. En hoe is dat voor jou dan? Als je inderdaad dat doelpunt maakt en dan het stadion gaat uit zijn dak. Heb je überhaupt controle over wat je dan doet? Of word je helemaal gek? Ik weet niet als jullie de beelden hebben, maar als jullie kijken hoe ik mijn goal celebreert. Ik ging gewoon echt los. Ik ging mijn shirt uit. Shirt ging uit, alles ging uit. Alles ging uit, ja. Maar weet je, deze momenten, Het lijkt net seks. Alles ging uit. alles ging gewoon mooi. En als je ziet ook hoe de nieuwe Noordertribune ontploft. Ja, er zijn geen woorden om dat... ik kan niet met woorden dat jullie uitleggen. We moeten daar echt leven om te voelen wat het is. Ja. Geert, je hebt natuurlijk al behoorlijk veel Friese derbies meegemaakt. Wat is nou een derby voor jou die er misschien wel uitspringt? Is er één? Het zijn er wel meerdere. Maar ik heb nog wel hele prettige herinneringen als fenomeen 1996. Cambuur won toen de derby van Heerenveen met 1-0. Marcel Keizer scoorde trouwens. Hij werd later nog trainer van Cambuur. En, Dat was in de beker volgens mij. ja, was beker. Ja, moest competitie zijn. Nee hoor, Friese derby is een Friese derby. Ja, en ik vond het namelijk, dat was geweldig eigenlijk. Want in de volgende ronde wonnen ze van Ajax. Dat was een heel geweldig bekeravontuur van Cambuur in dat jaar. Ja. Ze werden uitgeschakeld door Sparta volgens mij wel later, maar goed. Je wint de heb je dan, derby, hè? je wint van Ajax en dan verlies je weer van Sparta. Ja, zo gaat dat dan meestal. En ik moet ook zeggen van, dat was de derby, wat zal het geweest zijn, 2014, waarin Etienne Rijnen die 2-2 nog inkopt. En over ontploffen gesproken, dat hij reageerde. En dat vond ik het mooie van de euforische reactie van Etienne Rijnen, die helemaal van zijn kop is af te lezen. Het was in Heerenveen. Het was in Heerenveen en dan naar dat uitvak loopt. En die wedstrijd eindigt in 2-2. Vond ik wel hele bijzondere Ja, hij vierde momenten. dat doelpunt. Ja goed, wij weten dat nog, WK 82 hè, in Spanje. Dat weet ik Toen nog, had je ja. daar een Tardelli, die liep daar rond. Ja. En die huilde van geluk, nou ja, wat jij net ook een beetje omschreef. Ja. Ja. Ja, en hij Ja, trok, maar hij deed zijn shirt niet uit, maar hij Nee. trok
aan zijn shirt. Ja. En Ja. zo vierde hij dat Maar doelpunt. Etienne Reijnen vierde hem zoals jij ook uit je dag ging. Die euforie die dan over je komt. Ik doe iets, want dat weet je dan. Ik doe iets bijzonders. En jij maakte nog de winnende ook. Voor hem was het nog een gelijkmaker. Ja. Maar dat vond ik echt heel leuk om te zien. Ja. Ja, nee, precies. Andor, Heerenveen is favoriet, hè? Heerenveen is favoriet. Ja, zeker. Ondanks dat Heerenveen een aantal wedstrijden achter elkaar natuurlijk niet heeft gewonnen, zit er meer kwaliteit in de ploeg. Is het stabieler dan Cambuur. Dus ja, op voorhand is Heerenveen zeker de favoriet. Ja, toch is het een probleem, NS, want ja, jullie scoren gewoon niet zo makkelijk. Ja, maar ja, zoals ik het net voor de show gezegd, ja, we hebben nu Amin verloren, die is naar Lyon, een heel mooie stap voor hem. En nu nieuwe spelers zijn in de ploeg gekomen. Neem een beetje tijd, is gewoon normaal, voordat het alles goed terugkomt. Maar ik denk dat nu, ja, zijn we gewoon klaar om weer naar boven te kijken. Ja, maar jullie hebben maar 21 keer gescoord, hè? Alleen Excelsior, Emmen en Cambuur scoren minder vaak. Ja, dat is waar. Maar in het begin van het seizoen kregen we ook heel weinig tegen doelpunt. Ja, Dus, en nu zijn die ook kwetsbaarder. Ja, dat was onze grootste kracht. We waren echt stabieler. Maar komt het nou omdat Sven van Beek weggevallen is of omdat Andries Noppert niet op de goal staat? Kijk, een beetje beide, omdat ze zijn twee belangrijke spelers bij ons. Maar ja, we weten dat deze twee spelers zijn heel belangrijk voor ons. En ja, het is gewoon moeilijk om deze twee spelers te vervangen. Maar nu hebben we nieuwe spelers in de ploeg. Jeffrey is daar, Bruma. Maus doet gewoon heel goed laatste wedstrijd. Dus ja, we moeten gewoon doorgaan. Ja, of heeft het misschien ook wel te maken met het feit dat jullie zijn geswitcht van 5 verdedigers naar 4 verdedigers? Nee, helemaal niet. Omdat we zijn heel lang bezig met gewoon 4-3-3. Dat heeft niks te maken, denk ik, met dit. Nee? Maar is er, toen jullie gingen switchen van 5 naar 4, voor jou als middenvelder ook wat veranderd? Ja, omdat toen we met 5 spelen, was ik de enigste controleur. Nu met 4-3-3 spelen we met 2 controleurs en 1 10. Dus ik zit... Jij samen met Tom Haaien bij controleur? Ja, voilà. Dus, en jullie laten je ook wel heel erg zakken, hè? Ja, we hebben dat ook getraind. Dat we, als we in een moeilijke periode zijn tijdens de wedstrijd, dat we een beetje zakken, dat we een beetje van kant naar kant switchen. Maar kijk, als je een grote ploeg ook kijkt, ze doen dat ook. Soms kijken we beelden van Arsenal, van City. Ze doen dat ook als ze in een moeilijke periode zijn in de wedstrijd. Dus waarom moeten we dat ook niet doen? Ja, nee, dat doet Kees van Wonderen vaak. Hè. Die refereert vaak aan de hele grote ploegen. En die zegt dan ook van, ja, als zij zich het snot voor de ogen lopen, dan moeten jullie dat helemaal gaan doen. Dan moeten we zeker doen. Ja, toch? Dat zegt hij dan vaak. Hij zet heel veel aandacht op dit punt. Ja. En is dat dan vooral dat jullie je terugzakken omdat jullie heel behendig aan de bal zijn en makkelijker misschien die opbouw kunnen verzorgen? Is dat de reden? Nee, man. Kijk, zoals gisteren speel je tegen Feyenoord. Feyenoord is momenteel nummer 1 in Nederland. Dus je verwacht ook dat soms tijdens de wedstrijd ga je een beetje lager staan. Maar als je de tweede helft kijkt, we zien dat we kunnen ook gewoon heel hoog gaan drukken. En we hadden nog beelden deze ochtend. En we hebben het verschil gezien van onze intensiteit tijdens de eerste en tweede helft. En we weten dat we moeten dat verbeteren. Ja, nou even nog we het toch over die wedstrijd hebben van gisteren. Want jullie kwamen natuurlijk aan een goede start. Ja. Eerste kwartier. Feyenoord was een beetje rommelig. Jullie profiteerden daar goed van, kregen een aantal kansen. Jullie scoren door Bogniewicz. Maar ja, dan ziet de VAR dat de kleine teen van Nunnely, die stond buitenspel. Even luisteren naar Nunnely zelf. Ja, het is ook wat met die VAR en ik. De hele tijd buitenspel. Maar ja, ik raak de bal niet eens. Dus, maar volgens mij vond de scheids dat ik hinderlijk buitenspel stond. Waardoor we scoorden. Dus ja, jammer. Hoe groot is jouw linkerteen? Ja, niet zo heel groot denk ik. Ik heb maat 40, dus ja. Het is maar een klein teentje. Ja, een klein teentje eigenlijk. Maar goed, helaas. Hij heeft maar een klein teentje. Ja. Hij heeft maar een klein teentje. Maar ik begrijp hem wel, want hoe vaak je dat terugziet. En hij zegt het dus zelf ook, hij raakt die bal niet eens. En ik had direct al twijfel, raakt hij hem wel? Ja, in hoeverre kun je dan nog van verwijtbaar buitenspel? Ja, hij staat natuurlijk in de lijn van de bal, et cetera. Dat snap ik allemaal wel. Maar ik vind dit toch wel een tikkie ergerlijk, hoor. Ja. Want zelfs met de lijntjes dacht ik, ja, en?
wat is er mis dan? Nou, ik had het in eerste instantie eigenlijk ook Ik zag niet het door, niet, hoor. Nee, ik ook niet. Ik zag Ja, en het als je, niet. maar als je dan die lijntjes gaat trekken, Nou dan ja, zie goed, je dan inderdaad ga je- een ja. heel klein stukje. Heel, Ja. Maar het blijft altijd discutabel. ik vond het een ergernis. En niet omdat het Heerenveen is, maar dat was bij Feyenoord ook zo. Ja, kom op jongens. Dit is een beetje het voetbal vermoorden. En dat moet je niet doen. Maar goed. Het is niet voetbal vermoorden, het is het voetbal eerlijker maken. Ja, is. Want ja. ik bedoel, 2 centimeter is ook buitenspel. Ja, nee, maar dat En is ook zo, joh. er gaat Nee, zoveel dat weet geld ik in ook. om. En Ja, ik weet het allemaal. En bij de beker- klopt, ik heb daar ook geen argumenten voor. Maar in het bekervoetbal was er geen VAR. En toen zag je die overtreding van Hartman. Hè? Ja, maar ja. Ga door! Ja, Ja, kijk, dat is- maar dan heb je een blinde scheidsrechter. Dat is echt een probleem, hè? Je moet Ja. gewoon een beetje scheidsrechter. We zagen het ook met Basje Nijhuis, met die linksback van Volendam. ja. Nou, die kwam ongeveer op straathoogte Ja. in. Niks aan de hand. Ja, Ja. er vliegen geen knieschijven door de lucht, dan is er niks aan de hand. Maar ik had hier wel wat. Ik vond dit wel. Ja. Ben jij voor of tegen een VAR? Nee, ik ben voor de VAR. Voor de VAR. Ja, Maar, ik hoor hem maar. ja, maar als je zoiets als gisteren ziet, Ja, ik denk niet dat... Kijk, als Nuneli had gescoord en hij was echt hij deed echt een deel van de actie, dan kan ik begrijpen. Maar hij doet bijna niks. En, hij glijdt naar de bal, Ja, raakt die voilà. bal niet. En Bogdanovic tikt hem erin. Maar het feit dat hij, als je de regels erop naslaat, Ja. het feit dat hij ernaar glijdt, dat hij beweging maakt naar de bal, maakt dat hij dus Ja, ja. Nee, wel maar buiten spel Ik staat. heb ook geen enkel argument aan door om te zeggen dat het fout is, want dit zijn de regels. Mm. Maar het irriteerde mij mateloos, moet ik eerlijk zeggen. Ik geef er Ja. maar een gevoel bij wat een eerlijke beslissing is. Ja, nou goed, en eerlijk is eerlijk, want daarna scoort Feyenoord. En die klap kwamen jullie eigenlijk niet meer te boven. maar dat vond ik namelijk nog ergerlijker. Want als jullie hadden gescoord, dan was daar een totaal andere wedstrijd Nee. ontstaan. En nou ging het mis bij jullie. Maar ik kan dat wel zeggen. Toen de VAR heeft onze goal afgekeurd. Ik heb in mijn hoofd gezegd, tegen mezelf gezegd, ik wist dat deze wedstrijd ging helemaal anders zijn. Omdat kregen we de goal, denk ik, 10 minuten daarna. Ja. En onze euforie van de 1-0 was gewoon weg. Ja. Dat was zo moeilijk om weer in de wedstrijd te komen om te denken, ja, nu moeten we nog goed scoren om de voorsprong te hebben. Ja. Ja, en dat heeft ons echt ons pijn Ja, gedaan. het heeft jullie volgens Ja, mij ja. ook wel een beetje Ja, gedaan. want jullie zijn daarna ook gewoon een half uur lang zijn Ja. jullie weggespeeld. Het was Ja, helemaal want weg. Het was helemaal de euforie weg. van de eerste 20 minuten was helemaal weg. Ja. Dat is waar. Ja, en dat kwam ook, ja, weet je, is hoe ik ernaar keek. Ik vond dat er vooral op het middenveld heel veel ruimte lag. Kukçu, die is natuurlijk, daar draait het een beetje om bij Feyenoord. Maar die mocht echt naar hartelust balletje aannemen. En hadden jullie er niet Maar meer bovenop moeten zitten? zoals ik het net zei, deze ochtend hadden we beelden gekeken. En ja, onze trainer was gewoon heel boos op ons, omdat we hebben hun te veel respect gegeven, eerste helft. We hebben hun te veel ruimte gegeven. Ja, we laten hun gewoon draaien, voetballen. Ja, En je had thuis, gewoon een oud Hollands koekje moeten geven. ja, en thuis moet je dat niet doen. Moet je gewoon scheid hebben van iedereen. Ja, En ja, dat hebben we denk ik beter laten zien in de tweede helft. ja. Maar goed, ik kwam na afloop kwam ik Sipke Hulshoff nog tegen. De assistent bondscoach van het Nederlands elftal. En hè? assistent van Aan de Slot. En van Arne Slot. Maar die was echt blij. Die zei van, wij zijn echt opgelucht. Mm. Want ja, ik zelf had een beetje het idee van, na de 2-1 van Ottelen, die wel een beetje uit de lucht kan vallen, maar wel een heel mooi doelpunt. Schitterend. Nu komt er misschien nog een slotoffensief. Ja, en kijk, we waren over de VAR aan het praten. Ik denk dat op El Hadj je kan gewoon een penalty fluiten. En ze gaan zelf niet naar de VAR gaan kijken, zie je. Voor hun was gewoon geen twijfel dat het geen penalty was. Nee. En ja, Vond jij het een panel? als ik de beelden terugkijk, dat is gewoon een 100% penalty. Maar ja, ik begrijp dat ook niet. Nee, Kees van Wonderen zei ook al na afloop van, het zit even niet mee. Ja, we zitten, zoals ik heb het gezegd, in een moeilijke fase, maar we weten wat we kunnen doen en we hebben dat ook laten zien. Dus ja, nu moet het gewoon... Het voordeel is, de afgelopen weken die tellen zondag niet, want ja, derby, Ja? Is een wedstrijd wedstrijd op zich. is een wedstrijd op zich. Ja. Zo. Ja, En een bal is rond. Ja, ook waar. Hè? zeker. En een kat in het nauw Maak gekke sprongen. maakt gekke sprongen. En jongens, de Tour is nog lang en Parijs nog ver. En we beginnen op 0-0. Toch nog eventjes terug naar Kees van Wonderen. Want jullie hebben dus geanalyseerd die wedstrijd vandaag. Ja, Beelden gekeken. Hij was boos dus. jawel. Hij was boos. Maar gisteren, na afloop van de wedstrijd, zei hij ook... hij was eigenlijk heel erg reëel. En hij zei vooral niet panikeren. Even luisteren. Ik kan er wel doorheen kijken. Ik weet wel wat er gebeurd is en wat voor fase we staan. Dus
voor mij is het niet zo interessant. Het gaat me veel meer om het perspectief. Wat zien we gebeuren? Wat staat er op het veld? Hebben we spelers of een elftal op het veld staan wat uiteindelijk, als we daar energie in blijven stoppen en aan blijven werken, dat we ook een fase in het seizoen waarbij het tegen zit om dat te kunnen overwinnen. Dat is hoe ik kijk. Dus je moet niet zozeer naar stand op de ranglijst of naar resultaten kijken. Je moet kijken naar, als trainer zijnde, naar dingen goed samen doen. Wat uiteindelijk gaat leiden tot een resultaat. En ja, we hebben denk ik 2 hele matige wedstrijden gespeeld. Dus dan heb ik het over Fortuna en Vitesse. Nou ja, Utrecht hebben we ook gezien is een beetje ongelukkig. En vandaag was het ook een beetje ongelukkig. Ja, volgens mij hoeven we daar niet van in de war te zijn. We moeten gewoon doorgaan met waar we mee bezig zijn. Ja, eigenlijk zegt hij gewoon niet panikeren. En jij bent altijd wel blij als jij luistert naar Kees van Wonderen. Ik ben een echte Kees van Wonderen fan, moet ik eerlijk zeggen. Dat is een man aan mijn hart. Die man, dit is hoe je ernaar moet kijken. Daar ben ik het echt 100% mee eens. Je moet niet zo van... Nou ja, kijk, je kunt een slechtere wedstrijd spelen. Nou, Fortuna was niet goed, hè? Daar kunnen we snel over eens zijn. Maar ik vond Utrecht was helemaal niet zo slecht. Ja. Dat viel wel mee, hoor. Ja. Jullie gaven Utrecht heel goed partij. Feyenoord, ja, daar gebeuren dingen in de wedstrijd waar je misschien nog even beter mee om moet leren gaan. Dat is wat hij bedoelt. Dat is de ontwikkeling. Jullie gaan dit weer meenemen. Jullie gaan beter worden. Niet in de war raken. Het adagium van de erevoorzitter Riemer van der Velde. Niet in de war raken. Hoeft niet. Goed elftal. Staat goed. En over 2 weken gewoon revanche nemen. Toch? Niks aan de hand. In de beker. In de beker klap je erop en je gaat verder beker. Ja. Ja. Heb je ook een functie trouwens, Geert? Een functie Bij in Heerenveen? Roelofs, een fanclub. Ja? Je kan wel Secretaris, secretaris penningmeester. misschien. Ik denk dat ik wel best wel secretaris kan worden. Ik moet maar niet over de penningen gaan, maar dan moet ik kan wel notuleren. Dat is heel goed. Ja. Jongens, het is gewoon zo het is. Ik vind dat jullie een mooi elftal hebben. En met Nunnely erbij, dat is echt hartstikke goed. Dus ja, ik zal niet weten. Wat zijn jullie doelstellingen? Waar willen jullie voor gaan? Wat leeft er? Kijk, als een club voor mij, een club als Heerenveen moet elke jaar voor de play-offs vechten. Ja, En daarna, ja, sommige seizoenen heb je, doe je dan zie gewoon je verder. beter. Maar dat is het doel. Ja, Nou. gewoon, ik denk dat het doel is gewoon om altijd de play-offs te halen. Ja. En daarna zie je gewoon wat er gebeurt. En dat zou heel knap zijn, hè? Want als je naar de begrotingen kijkt, staat Heerenveen niet bij de eerste 8, 9 zeg maar, bij de play-off plekken. Dus ja, mochten jullie die play-offs halen, dan doe je het, als je dat wegzet tegen de begrotingen, doe je het ook gewoon heel goed. Jawel. Ja, maar goed, dan moet je in ieder geval wel winnen van komende zondag van Cambuur. Nou goed, we gaan straks kijken wie er wint. Hè, want jij rol nog even. Hè? Ja, ik weet ook niet wat erin zit. Even, Wat? jij gaat straks de winnaar Ja, bekendmaken van de Friese Maar dat derby. blijft, en maar Andor is het cliché van de dag, maar het blijft een wedstrijd op zich. Want er kunnen in dit soort wedstrijden kunnen gekke dingen gebeuren. Hè. Dat is gewoon... Cambuur knokt toch een beetje voor de laatste kansen. Er staat druk op een ketel. Het kan ook voor hun goed uitpakken. Ja. Dus Weet je het is- trouwens wat de Cambuur supporters mee hadden genomen naar Nijmegen? Ja, Wat hebben ze genomen? Nou, Andor, jij was daar. Ja, ik moest goed kijken, maar ineens lagen er allemaal preien op het Preien, veld. Die Ken je vanuit dat, het prei? uitvak, prei, die groenten. Die groente. Oh, ja. Ja. die lange die groene schalen met die witte En waar- vatten erop. Ja. En waarom was dat? Nou ja, het bleek dus al iets te zijn wat jaren teruggaat, maar dat ze bij Cambuur, NEC en Nijmegen Preimegen noemen. Ik denk niet dat het heel goed gefouilleerd is bij het uitvak. Ze hadden allemaal een prei in die jas. Ja. Oké, en dan op een gegeven moment werden die allemaal op het veld Die werden op gegooid. het veld gegooid. Dus er was een ballenjongen die op een gegeven moment die was prei aan het rapen. Dus ik denk dat die tevreden kon Preioogst thuiskomen. was formidabel in de Ja. koffert. Nou, was een prijsschoteltje is wel lekker. Ja, toch? lekker, Met hoor. gehakt. Ja, lekker. Prijzenswaardige actie. Prijs is waar. Hij maakt hem. Ja, lekker. Maar goed, jij had ook een prij meegenomen? Of ze hadden jou niet gebeld? Nee, ik zat de perstribune van NEC zit helemaal bovenin op de bovenste rij. Dus ik had het veld niet Op de gehaald. achterlijn zo'n beetje. Ook Hè? nog inderdaad, Fijn plekje weer. Ja, het was soms lastig om te zien wat er aan de andere kant gebeurde. Maar uiteindelijk heb je niet veel gemist, want het was 0-0. Het was 0-0. Precies, dus geen doelpunten. Voor de derde keer de 0 gehouden in een uitwedstrijd. Dat is een clubrecord hè, in de Eredivisie. Ja, als jij dat zegt, geloof ik dat. Ja, voor de derde keer de 0 in de Eredivisie. Heeft er nooit eerder gebeurd bij Cambuur. Maar wat schiet Cambuur op met een punt? Toen ik dat aan de trainer voorlag, zei hij een punt. Maar wat Ulte vooral
om het woord maar weer te gebruiken, prijzenswaardig vond, is dat er veel meer lef in de groep zat. Ja? Ze durfden te voetballen. Ik vond de opbouw, soms dacht ik, oh jongens, neem nou niet zoveel risico. Maar ze voetballen er wel telkens onderuit. Dus in de opbouw vond ik Cambuur sterk. Ja, kansen. Ik vond Johnson in aanvallend opzicht nog niet heel denderend. Verdedigend vond ik hem wel heel goed. Hij heeft echt heel veel weggekopt. Dus het is eigenlijk een betere verdediger dan een spits. Nou, afgelopen zaterdag wel. Zo pakt Ulrich ook een punt voor Cambuur bij Groningen. Dus de spitsen van Cambuur kunnen beter verdedigen dan aanvallen. Ja, dan pak je dat toch weer mee. Hè? Dat is toch wel weer nuttige informatie, denk ik. Dat wel. En ja, Michael Breij, hij had de kans op de 1-0. Als hij in de eerste helft die bal niet op de hak krijgt en goed meekrijgt, ja, dan staat hij 1-1. En dan kun je op voorsprong komen. Ja. Michael Prij, zei dat nou? Michael Prij. Michael Breij, ja. Okay. Maar goed, een aantal goede reddingen ook van Robin Ruiter. Ja. Toch? Ja. Die was een beetje de man van de wedstrijd. Die heeft er wel voor gezorgd dat Cambuur uiteindelijk een punt heeft overgehouden. Want een 1-op-1 redding met Tafsan in de eerste helft. Ja. Een schot van Tanane, nog een schot van Tafsan. Een indraaiende bal van Tanane bij de tweede paal waar hij nog met de vingertoppen aan zat. Dus nee, Ruiter heeft er echt voor gezorgd dat Cambuur uiteindelijk de 0 heeft kunnen houden. Ja. Goeie voetballer is dat trouwens, hè, Tanane. Vind je niet? Heel goed. Beetje heet gebakerd. Maar ik denk dat het is gewoon, vind ik, een van de beste in de Eredivisie. Het is ook zo genot om Ja. naar te kijken hoe hij die ballen weglegt. Ja. En die controle, die aannames. En, ja, Maar het is een beetje, hij is wel een beetje, hij is snel boos. Hij heeft warme bloed. Hij heeft warm bloed. Ja. Heb jij ook warm bloed of valt het mee? Ik kan heel boos worden, maar ik probeer dat te controleren. Ja, maar vertel eens, wanneer is de laatste keer dat je heel erg boos bent geweest? In een voetbalwedstrijd, hè? In de voetbalwedstrijd? Ja, mag ook wel. Ja. Of was je net ook boos toen je hier naartoe reed? Nee, maar als ik boos word, is vaak op het veld. Dus naast het veld ben ik heel lieve jongen, heel rustige jongen. Maar ik weet dat als ik op het veld sta, als ik deze personaliteit van mij op het veld neem, soms is het niet zo goed om te lief te zijn. Nee, dat is ook zo. Maar je was ook heel boos toen de VAR zei van Nunnely staat met zijn kleine teen buitenspel. Ja, dat was heel zuur. Heel zuur, heel zuur. Je had het net over Robin Ruiter. Even luisteren naar de man van de wedstrijd. Zo mogen we hem toch wel betitelen, hè? Robin Ruiter. Nou ja, het is altijd leuk om een derby te spelen, want dat leeft enorm. En ik heb vorige keer kunnen zien, vanaf de bank weliswaar, hoe het leeft in Friesland. En vorige keer net verloren helaas. Al laten we zorgen dat we deze wel winnen. Ja, dit ging al over de derby dus van komende zondag. Hij speelt, hè? Hij speelt, ja, dat is geen vraag. Want niemand in Leeuwarden roept nog om João Virginia. Nee, ik vind het wel een beetje triest hoor. Eigenlijk wat er met dat, ik zou bijna zeggen dat jongetje gebeurt, maar dat bedoel ik niet denigreren. Ik bedoel, het is een jonge keeper. Het is een talentvolle keeper. Hij is echt goed. Maar ja, hij heeft nog veel te leren. En hij heeft een enorme pech dat Cambuur in deze situatie terecht is gekomen. Ja, iedere punt telt en heeft een paar ongelukkige acties gehad. Onder andere tegen Heerenveen, hè? Onder andere tegen Heerenveen, ja zeker. Ja, ik heb er nog wel een paar meer gezien. Dus ja, Het grote verschil is dat je als je nu op de tribune zit naar Cambuur te kijken, voorheen Virginia kwam uit, dan dacht je oh nee, daar gaat hij weer. Als dit maar goed gaat. En dan heb je nu totaal... Hij had het zelfs tegen Emmen nog. Hè. Toen hadden we al dat gedoe gehad met die rode kaart bij de treffers. En dan denk je, jongen. Nou, dat kon hij overigens niks. Dat was niks, dus dat is terecht geseponeerd. Maar niettemin... Tegen Emmen pakte hij weer geel. Kwam hij ook uit. Gelukkig stonden er nog 2 achter, zodat het niet rood werd. Maar dat was ook weer op het randje. Sparta. Dus Sparta. Dus ja, ik snap wel een beetje dat er wat moest gebeuren. Maar ik vind het toch wel, ja, hoe zal ik het zeggen, menselijk gezien wel een beetje een drama. Die jongen die komt vanuit Engeland, is Portugees, hoopt hier zijn kans te krijgen om zijn carrière vorm te geven. En dan zit hij op een bank. En dat is wel een typisch voorbeeld van hoe hard topsport kan zijn. Ja. Nou ja, maar dat is ook zo, hè? Dat is ook zo. Dus ik moet zeggen, hoeveel keer ben ik na een wedstrijd, omdat ik heb niet gespeeld, terug naar huis kwam met tranen in mijn ogen. Ja, ik kan nog misschien 10 of meer zelf zo'n momenten geven dat ik heb geleefd in mijn carrière. Ja, wanneer was dat dan? Want je hebt natuurlijk ook nog in Roemenië gevoetbald, bij Cluj. Bij Cluj, jawel. Het was in het begin was echt prima, omdat we spelen gewoon de kwalificatie Champions League en Europa League. Maar we stonden gewoon eerst in de competitie en ja, onze trainer had gewoon ruzie met de presidenten. En daar hebben ze een beetje scheid van alles. De dag daarna, die trainer moest weg met heel zijn staf. Een nieuwe trainer is gekomen. Dat is alles weer anders. Ja, hij is gekomen met 10 nieuwe spelers. Ja.
En ze moeten een lijst naar de KNVB, maar van Roemenië, geven voor een datum. Ik weet niet welke datum was het. Met welke 25 spelers gaan ze spelen voor de rest van het seizoen. En hij is met 10 nieuwe spelers gekomen. Dus 10 spelers moeten uit de selectie. En ik zat in de 10 spelers die moesten uit. Terwijl jullie eerste stonden op dat We moment. stonden eerste en we stonden nog voor de kwalificatie, de laatste ronde kwalificatie Europa League. Dus ja. Dat voelt toch heel erg oneerlijk eigenlijk dan? Ja, maar... Of ben je dan ook sportman en je zegt van ja, dit Nee. hoort erbij? Dat hoort erbij, maar ik accepteer dat niet. Omdat als ik voel en ik vind dat ik moet gewoon spelen, ja, dan is het heel moeilijk om te accepteren. En, maar Toen kwam de tanane in jou los. Nee, Het warme bloed. Het warme bloed. Het warme bloed was daar voor 3 maanden lang. Ja, maar er gebeuren gekke dingen in het betaalde voetbal. En dit is er bijvoorbeeld ook weer zo'n voorbeeld van. Dat is niet te verklaren. En dan gebeurt het toch door mensen die het voor het zeggen hebben. Die gaan dit soort dingen bedenken. Ja, zeg het maar. Heb je geld wel meegekregen? Want dat is daar in het oosten van Europa ook nog wel eens een probleem. Jawel, maar Cluj is een beetje als een Ajax in Nederland. Dat is echt de grootste club daar. Ze hebben een beetje late salaris, maar op het einde krijg je altijd je geld. Ah, okay. Ja. Ja, want waarom ben je daar eigenlijk naartoe gegaan? Want je speelde natuurlijk, je bent begonnen in België, bij Lierse. Ja. Daarna maak je de overstap naar RKC. Heb je 2 jaar gevoetbald? 3 jaar. 3 jaar. En toen komt Cluj en toen dacht je van, dit is mijn droomclub, hier moet ik naartoe? Nee, helemaal niet. Omdat ik had ook, was ook heel veel interesse in Nederland. En ja, ik had ook zin om in Nederland te blijven. Omdat ik voel me thuis qua voetbal echt hier en niet in België. Maar toen mijn zaakwaarnemer belde me en ja, hij zei ja, Cluj is echt heel erg geïnteresseerd op jou. Maar in het begin heb ik gewoon tegen hem gezegd, ja, ik hoef niet in Roemenië te gaan voetballen. Waarom ga ik Nederland verlaten om naar Roemenië te gaan spelen? En daarna hebben ze een eerste contract gestuurd. En als ik moest vergelijken wat ik kon verdienen daar en bij andere clubs in Nederland, de verschil was echt heel groot. Maar op het einde, als je ook kijkt, dat ik dacht, ja, je kan voor een titel spelen, je kan Europese voetbal spelen. Op het einde heb ik deze keus gemaakt, maar ik denk niet dat het de beste was. Geen goede keus. Kijk, Beetje spijt van? Ik heb nooit spijt van wat ik heb gedaan, omdat ik ben gewoon een grote jongen en dat moet ik gewoon meeleven met mijn keuzes. Maar op het einde, als ik moet iemand adviseren, ga ik tegen hem zeggen dat hij moet deze stap niet maken. En waarom dan niet? Omdat ik wist het niet hoe het was daar. En ik dacht dat de mentaliteit was een beetje als in Nederland. Als je goed bent, speel je gewoon. Maar het was niet zo daar. Beetje vriendjespolitiek, speelt daar een rol? Ja, en ook als je een buitenlandse spelers bent, is het altijd lastiger als er zo dingen gebeuren, omdat je kan niks zeggen. Ja. En toen ben je, want ze zijn wel, het is wat je net zei, de grootste club van Roemenië. De laatste 4 jaar ook kampioen. 5 jaar kampioen geworden. En als dan weer interesse komt vanuit Nederland, in dit geval van Heerenveen, dan hoef je niet lang over na te denken. Nee, dan hoef ik zelf niet naar de andere kust te kijken. Nee. Ja. Maar toen moest je denk ik wel weer een beetje salaris inleveren, of niet? De helft, denk ik. Ja, een beetje meer dan de helft. Meer dan de helft. Ja, dat is wel een lastige overweging. Maar dan ga je toch voor. Dan geeft het sportieve heeft dan de overhand. Jawel, omdat ik ben liefhebber. Ik wil zo graag mooie voetbal laten zien. En ik denk dat alle voetballers moeten deze directie nemen, niet de financiële richting. Maar betekent dat nu dat je nooit weer naar het buitenland wilt voetballen? Of zijn er een aantal landen waarvan je zegt, daar kun je dus maar beter niet heen gaan? Nee, er zijn gewoon landen waar ik wil niet meer gaan voetballen. Ja, oké, voilà. precies. Ja. Maar zoals ik heb het gezegd, ik voel me gewoon thuis hier qua voetbal in Nederland. Ja. En ik denk dat de speelwijze en de stijl als spelers dat ik ben, past beter hier dan bij andere landen. Ja. Maar ook in België, want je zei net, ik voetbal liever in Nederland dan in België. En, ja, omdat voetbal in België is iets anders dan in Nederland. Het is meer over kracht en meer over andere dingen waar mijn kracht liggen niet daar. Dus daarom voel ik me meer thuis hier dan daar. Ja. Maar is Heerenveen dan jouw plafond, denk je? Ik denk
als ik moet eerlijk met mezelf zijn, ik denk niet. Omdat ik denk dat, ik ben 27, dat is een mooie tijd. En je beste jaren, denk ik, komen nog na deze leeftijd. En maar momenteel voel ik me echt heel goed bij Heerenveen. Dus ik ben gefocust gewoon op dit. Hoe is het eigenlijk dat verschil met het zuiden? Want je bent gewend om in het zuiden van Nederland te wonen. Je hebt bij RKC gespeeld natuurlijk, Waalwijk in België. Om nu helemaal in het noorden te zijn, merk je dat daar ook verschillen in zitten? Al die stugge Vriezen. Kijk, omdat ik ben in Brussel opgegroeid. En Brussel is een beetje chaos. Er zijn heel veel mensen. Het leeft tot, ik weet niet, 3 uur 's avonds. En in het begin, toen ik in Heerenveen kwam, ik ging soms boodschappen doen om 6, 7 uur 's avonds. En ik ging uit en ik zag niemand buiten. Ik dacht, waar zijn die mensen? Misschien is alles dicht al. Maar het is gewoon rustiger. Ja. Maar als de weekend komt, als de wedstrijd komt, als je naar het stadion gaat. Ja, je bent er nu achter dat een goede Fries om 6 uur 's avonds eet, hè? Ja, dat weet ik. Jij eet nu ook om 6 uur? Nee, ik eet nog later. Jij eet later. Ja. Maar heel stiekem kunnen we toch zeggen, Enes, van jouw droom is om ooit bij Anderlecht te gaan voetballen? Voordat ik heb mijn jeugd bij Anderlecht gedaan. Van mijn 6 tot mijn 14. Daarna ben ik naar de voetbalschool van Liers gegaan. En ik heb deze keus genomen. Maar ik ben uit Brussel. En voor iemand uit Brussel bij Anderlecht spelen is een mooie doel. Ja, ook al is het België. Ook al is het België. Ja, wij gaan eventjes naar Cambuur. Dan is het wel Anderlecht, hè? Dan is het wel Anderlecht. Chique club. Wacht even. Wel altijd onrustig, hè? Ja, altijd onrustig. Ja, maar mooie club. Maar hè? jongen, en als paars en wit. Ik ben natuurlijk de oudste hier, dan moet ik al. Ja, daar leg je ook elke keer de nadruk op. Ja, precies. Maar vroeger had Anderlecht echt de prachtige paarse shirts. In de tijd dat bijvoorbeeld Jan Mulder daar speelde, toen was dat paars van dat shirt van Anderlecht nog paars. En ik vond dat magisch. Ja. Als kind vond ik zo mooi. De tijd van, weet ik niet. Robbie Rensenbrink, die tijd. Robbie Rensenbrink, Jan Mulder. Ja, dat was een geweldige tijd. Rensenbrink, favoriete speler van mijn pa. Van je vader? Ja. Het slangenmens? Ja, hij was ook wel goed, hoor. Ja. Hey jongens, we gaan eventjes van Anderlecht. Het is een kleine stap naar Cambuur. Ja, want Ulte had weer geen basisplaats voor Bergsma. Nee. Terwijl ik nog altijd denk, Bergsma is de enige die achterin een beetje fatsoenlijk kan voetballen. Ulte is wel van het wisselen, hè? Ja, Tol, Bergsma, die zijn we aan het stuivertje wisselen. Smant lijkt onomstreden, want die speelt wel gewoon elke week. Tol, die moest er nou weer vroeg uit. In Groningen moest hij er al uit. Nu moest hij er weer vroeg uit met een liesblessure. Dus het zou ook wel eens een streep door kunnen voor aankomende zondag. Maar goed, met Bergsma heb je een meer dan prima alternatief. Maar ziet Ulte het niet zitten in Bergsma? Hij mocht tegen Groningen ook al niet beginnen. Nou, dat heeft meer te maken met het type spel ook van Tol en van Bergsma. Tol is bijvoorbeeld ietsje sneller. Dan in sommige wedstrijden geef je de voorkeur aan een iets sneller centrum. Verder vindt hij dat Tol en Bergsma niet heel ver uit elkaar zitten. En dat is ook de reden dat er veel gewisseld wordt. Ja, want Ulte heeft nou 7 competitiewedstrijden, is hij eindverantwoordelijk. 7 wedstrijden, zijn 21 punten. Hij heeft er 5 nu gehaald. Hoe vinden jullie dat hij het doet, Geert? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik er wel een beetje aan moet wennen. Waar moet je aan wennen? Aan hoe hij, al die wisselingen, denk ik, ik zou veel meer kiezen voor wat meer vastigheid, maar hij wisselt nogal veel. Dat komt ook, want daar heb ik hem ook naar gevraagd. Want inderdaad, je ziet bijvoorbeeld aan Ajax, Heitinga komt, die zet er 11 namen neer en 4 wedstrijden spelen diezelfde 11 spelers en ze beginnen resultaten te boeken. Alleen Cambuur zit in een fase dat er spelers bij komen. Johnson, Mahi, Voor. Dat snap ik ook wel, hoor. Die zijn nog niet fit. Die kunnen een half uurtje, die kunnen een uurtje. Dus het is nog niet realistisch om te denken. En datzelfde speelt nu bij Heerenveen met Saroui en Karelsbak en Bruma. Ja, die spelers die zijn nog niet in staat om 90 minuten te spelen. Dus kun je nog niet in een vaste formatie spelen. Ja, of je moet die spelers op de bank zetten. Maar dat wil je ook niet, want daar heb je ze niet voor gehaald. Ja. Nee. Maar nog even gewoon, hoe vinden jullie tot nu toe dat Ulte het doet? Want hij ligt natuurlijk uit de beker met de treffers. Ja. De wedstrijd van het jaar tegen Volendam stond hij na 10 minuten achter met 2-0. Komt er een dubbele wissel. Tegen Ajax speelt hij met 5 verdedigers. Soms zelfs met 6. Veel wisselingen, wat jullie ook zeggen. Nooit met de vaste 11. Tol erin, Tol eruit, Bergsma eruit. Boeren eerste spits. Eerste spits mag weg naar NAC. Je bent geen fan, heb ik het idee. Nou, het oogt allemaal wat rommelig. Waar
wil je ons van overtuigen, Arie? Nou ja, Vertel het je eens. kan je op zijn minst afvragen of je met George Ulte wel de juiste man hebt genomen. Ja, dat vind ik een te snelle conclusie, moet ik eerlijk zeggen, na zo'n korte periode. Kijk, je kunt ook zeggen, hij ziet wat eraan markeert en probeert er wat aan te doen. Dat is dan wel hoe ik er naar kijk. Maar je weet ook, hoe meer vastigheid, hoe beter het is. Nou ja, Ander legt dat keurig uit. Er zitten natuurlijk wel wat twijfelgevallen bij de aankopen. Die moeten nog fit worden. Ja, wat moet je dan? Dus het is ook best wel ingewikkeld. En hij moet punten halen. Nou, tegen Volendam was het natuurlijk slecht. Dat was gewoon slecht. Tegen de Treffers. Maar dat was wel de wedstrijd van het jaar. Ja, dat was een wedstrijd van het jaar. Die moet je, en dan mocht hij 7 weken lang je daar naartoe werken. En dan had hij lang de en tijd binnen 10 voor. minuten sta je met 2-0 achter. Ja, was gebeurd met de Koopman. En na een half uur moet er een dubbele wissel komen. Ja. Maar kijk, Van Wonderen heeft het over ontwikkeling. En zolang je ontwikkeling ziet, en die zie ik bij Cambuur. Want als ik Cambuur afzet, hoe ze speelden tegen NEC afgelopen zaterdag en hoe ze dat een aantal weken geleden tegen Sparta deden. Het is stabieler, er worden meer kansen gecreëerd. Ik vind dat ze in de opbouw beter zijn. Er zit vooruitgang in. En zolang je dat ziet, mag je nog blijven hopen, ook op handhaving. Ja, nou dat zegt Van Wonderen ook. Hè. Hij ziet ook echt heel duidelijk, jullie hebben nou 4 keer verloren. Jullie verliezen 5 van de laatste 6 wedstrijden. Dat zijn natuurlijk slechte cijfers. Maar hij ziet nog wel steeds perspectief, zoals hij het zelf Maar het zegt. verschil is dat er bij Heerenveen geen enkel gevaar is voor degradatie. En Cambuur heeft dat mes wel op een straat staan. En dat is wat het allemaal zo gecompliceerd maakt voor Charles Ulte ook. Want hij moet ook punten halen. Er kunnen wel ontwikkelingen. Ja, daar ben ik het ook wel mee eens. Dat is wel prima. Maar ja, hier staat de druk wel punten halen. Hè? Ja, maar goed, de druk staat op jullie ook op straks, toch? Jawel. Nou, maar ja, ze kunnen niet degraderen. En, nou ja. Dat kan wel. Het kan wel. Niet meer. Nee, dat gaat niet gebeuren. Maar die dreiging dat leeft niet bij Heerenveen. Bij Cambuur hangt dat zwaard van Damocles, zou ik zeggen, van degradatie, heel nadrukkelijk boven zo'n groep, boven zo'n club. Met alle gevolgen van dien. Hè. Dan bouw je een nieuw stadion en je moet er toch niet aan denken dat de openingswedstrijd op een maandagavond Cambuur Jong FC Utrecht is, man. Dat is toch een schrikbeeld. Nee, maar dat zijn allemaal dingen die boven die club hangen nu. Ja, dat maakt dat de druk enorm hoog is. Ja. Er zijn wel supporters van Heerenveen die zeggen van wij willen eigenlijk wel dat Cambuur degradeert. Hè? Dat is de grote rivaal. Daar hebben we het liefste gewoon zo ver mogelijk, zo laag mogelijk voetballen. Hoe kijk jij daar eigenlijk tegenaan? Want ja, nu ook, we hebben het nu over de derby. Het is, jij zei net ook, scoren tegen de rivaal is eigenlijk het mooiste wat er is. Dan moeten ze er eigenlijk wel in blijven. Ja, ik kan hun begrijpen met dit, maar ik denk dat de emotie dat ze hebben geleven toen een paar maanden geleden hebben gewonnen, waren ze heel blij om dat te leven. En als Cambuur in keukenkampioen divisie speelt, had ze niet dit kunnen leven. En ja, ik vind dat zo'n wedstrijd, als het kan gewoon spelen, dan moet je ze spelen. Ja. Zo is het. En wat is er nou leuker dan 2 keer per jaar Cambuur Heerenveen voor de Friese voetballiefhebber? Nou, niet 2 keer bij Cambuur, ook een keer in het Abelense stadion. 2 keer spelen ze tegen elkaar. Nou, dat is toch schitterend. 2 keer Ajax, Feyenoord, Ajax is ook prachtig. Ja, dat zijn de wedstrijden die... Zo is het. En mag ik jullie eraan herinneren dat we straks de winnaar gaan bekendmaken? Ik voelde net, Ja? je hebt die rode, deze is veel warmer dan die andere Is twee. dat zo? Hoe Nee, kan toch? Nou ja, ik bemoei me er verder niet mee. NS die mag straks de winnaar bekendmaken van de Friese derby. Want hoe ziet jouw ideale middenveld er eigenlijk uit bij Heerenveen? Want achterin heb ik het idee, staat wel redelijk. Hè? De doelman, nou ja goed, er staat nu Xavier, omdat Andries Noppert geblesseerd is. Voorin, nou ja, dat wordt nog wel een beetje gerouleerd, maar dat zal Van Hooijdonk worden met Kalsbakker achter, links Saroui en dan rechts Nunnely. Maar het middenveld, en laat jij nou net op dat middenveld spelen, daar heeft hij nogal wat smaken. Wat is nou jouw ideale middenveld? Ja, dat is wel een lastige vraag, maar we hebben echt heel veel kwaliteit in de ploeg. Als je de spelers kijkt die op de bank zitten en die kunnen, ik ben zeker dat als een Rami El Hadj, hij is een van de meeste technische spelers met wie ik heb gespeeld sinds dat ik profvoetbal speel. Is hij echt zo technisch? Ik heb dat nog nooit meegemaakt. Nee? Iemand die zo goed aan de bal is. Maar daarna... Is hij technischer dan jij? Hij heeft een andere technisch dan ik. Hij is meer een dribbelaar en ik ben meer een speler
die op gevoel speelt. Dat is een beetje anders. Maar daarna, als je kijkt naast, heb je ook Pelle. Die, kijk, hij heeft denk ik 4 of 5 wedstrijden gespeeld. Hij heeft al 2 keer gescoord. Dat zijn verschillende spelers, maar dat zijn ook belangrijke spelers. Dan heb je heb je Haaien. Ik denk dat jullie ons meer kennen, omdat we spelen vaker. Maar je hebt ook Olsen. En dat zijn gewoon ook hele goede spelers die denk ik in alle ploegen in Nederland kunnen spelen. Dus ja. Maar jullie spelen nu echt met 2 controleurs. Met 2 controleurs. Jij met 1 zo'n controleur? Ja, met 2 controleurs en 1 10. Ja. Maar vind je dat wel fijn als controleur? Of speel je niet liever op de 10? Nee, ik speel liever op controleur. Ik vond het gewoon prima naast Tom. Ja. Ja. Daar hoort een speler als Enes er ook te staan. Ik bedoel, die is hartstikke balvaardig. Die moet je zo snel mogelijk in de opbouw aan de bal krijgen, zou ik zeggen. Ja, maar het is wel, want jullie laten je ook bewust zakken. Ik heb wel een beetje het idee dat de trainer, Kees van Wonder, nog een beetje aan het zoeken is, vooral op het middenveld. Wat is nu de beste samenstelling? Pelle is nu geblesseerd. Ja, dan moet je een. Ja, maar heb jij dat gevoel ook? Zo van de ene keer, want jij was de eerste wedstrijden, was jij natuurlijk, stond je steeds in de basis. Nu af en toe moet je ook op het bankje beginnen. Ja, laatste weken denk ik heb ik bijna altijd op de basis Ja, gestond. klopt. Maar ja, dat zijn de trainerskeuzes. Ja, ik wil altijd spelen, maar het belangrijkste is hoe de ploeg gaat. En als de trainer denkt dat deze opstelling is de best, moet je accepteren gewoon vechten voor je plek. Nee. Nou ja, dat moet je accepteren. Dat is niet echt warmbloedig, hè? Dat is eigenlijk vrij geladen. Dat is koudbloedig. Ik zeg het gewoon nu tijdens de show, maar ik heb 2 keer op de bank gezeten deze seizoen. En ja, ik accepteer dat gewoon niet. Maar je moet dat gewoon voor de goed van de ploeg niet laten zien. Maar thuis kan je alles kapot. Maar thuis tegen je moeder? Dus ja, ik woon alleen. Dus je woont alleen. Ik kan alles kapot maken en niemand gaat iets tegen me zeggen. Wordt er een hele flat verbouwd daar in Heerenveen. Ja, gaat de televisie uit het raam. En zit op de bank. En zit ook op de bank. Wop, dan gaat weer Dus de de bank. buurman van Enes die weet als eerste wanneer jij niet in de basis begint. Mijn buurman is Rami El Hadj. Ja, dat kan ook. Dan snap ik ook waarom je zo positief bent over. Nee, ik ben gewoon eerlijk. Ook als ik niet goed met hem was, ging ik gewoon de waarheid zeggen. Ja, maar Al-Hashi die kan ook wel een bal 10.000 keer hoog houden? Ja, makkelijk. Makkelijk? Ja, maar ik denk dat een profvoetballer in onze ploeg iedereen kent dat. Ja? Maar ja, Xavier Maus ook? dat is een keeper. Ja, dat is ook een voetballer. Ja, dat is ook wel. Maar Sven van Beek, 1000 keer? Jawel. Nee, daar geloof ik niks van. Sven van Beek 1000 keer hoog Als houden? hij terugkomt van zijn blessure, hij doet het gewoon heel makkelijk. Ja? Ja. Maar nu in ieder geval niet. Ja, Momenteel even niet. Even niet. Ja, Nee. groetje naar hem. Goed jongens, ja, nog eventjes, want daar in Roemenië hebben we het natuurlijk even over gehad, hè, met Cluj. Had je daar ook derbies? Wat was daar de derby? Maar dat was geen regio derbies als Cambuur en Heerenveen. Het was meer voor de 2 grootste ploegen uit Roemenië. Het was tussen Cluj en Steaua Bucharest. Oh ja. Ja. Dus een beetje vergelijkbaar Ajax Feyenoord. Voilà, of dat is een zoiets. beetje Of Anderlecht Club. Voilà, exact. Ja. Maar weet je wat er op jullie af gaat komen? Want de vorige derby in het Cambuurstadion was natuurlijk zonder publiek. Vanwege corona toen nog. Ja, ik was Toen was je er nog niet? Nee. Nee, dat was inderdaad dat was in december. Ja. Laatste wedstrijd denk ik voor de winterstop. In de winterstop kwam jij. Maar nu zal het stadion vol zitten. En die sfeer die zal ongelooflijk vijandig zijn richting jullie. Want er zitten 9600 Cambuurfans. Nou ja, je hebt het in Heerenveen meegemaakt. Ik denk dat in Leeuwarden dat net iets rauwer en puurder is nog dan in Heerenveen. Dat denk ik niet. Omdat Nee? als je daar was... ik denk, was je daar tijdens Heerenveen Cambuur? Ja, zeker. Ik denk dat de sfeer gewoon... Ja, de sfeer is fantastisch. Alleen ik denk in Leeuwarden is het net iets, nou ja, misschien iets onfatsoenlijker of zo. Ik heb nog nooit Cambuur uitgespeeld. Dus, Ook niet met RKC? Nee, omdat ze stonden nog in... Toen Toen speelden ze nog in de KKD. Denk ik. Ik heb Nee, nog maar ook nooit... nog... En toen RKC zou degraderen, toen was corona en toen was jij weg. Jawel. Ja, toen zat jij in Roemenië. Zo was Dus, nee, ik was nog niet in Roemenië. Ik was nog bij RKC, maar door corona zijn we in de Eredivisie gebleven. Ja, precies. En de seizoen daarna zijn we gewoon... Ja, toen hebben jullie je gehandhaafd. Ja, zo, en toen ben zat jij Cambuur naar nog in de Roemenië dan ben KKD. ik naar... Ja, toen Cambuur promoveerde, ben jij weg. Ja, voilà. Ja. Ja, ik kan gewoon de antwoord geven naar de wedstrijd. Ja, nou, ik ben wel benieuwd. Want
Jij zei het ook, jij was bij Heerenveen vrijdag. En nou ja, daar zitten ze toch ook om met veiligheid. En hoe gaan we dat doen? En ja, dat zijn wel issues. Ja, absoluut de spelersbus. Hè, want ik kan me nog herinneren, de vorige keer, toen hadden ze ook 2 spelersbussen. En dan 1 met spelers, 1 zonder spelers. Met en dan helikopter en alles. Ja, een helikopter erbij. En dan omdat ze nog er ook wel bang zijn dat ze worden opgewacht door supporters. En het is ook bij de vraag waar jullie dan parkeren. Kunnen jullie wel bij de hoofdingang, hè, waar normaal gesproken altijd de bus parkeert? Of worden jullie ergens anders op een ander terrein? Moeten jullie de laatste 900 meter lopen? Vorige keer is Heerenveen via Drachten bijvoorbeeld gegaan naar Leeuwarden. Nou ja, ik weet niet hoe je topografische kennis in Friesland is, maar dat is een hele omweg. Omdat ze niet aandurfden om rechtstreeks van Heerenveen naar Leeuwarden te rijden. Ja, dat soort dingen, weet je wel. Die spelen bij zo'n derby die andersom, als het in het Abel Enstra stadion is, die veel minder spelen. Ja. Dat bedoelde ik met dat rouwen. Maar laten we dat ook vooral benadrukken hier, dat we met z'n allen wel hopen dat het fatsoenlijk en normaal en allemaal goed verloopt. Precies. En eigenlijk is het spelen van een derby toch ook gewoon het allermooiste wat er is. Dus ik vind dat het de beste wedstrijd zijn om te spelen. Ja, en jij hebt nu 2 keer de Friese derby meegemaakt. De moeder aller derbies. En je hebt 2 keer gescoord. Ja, ik denk dat Cambuur brengt de beste van mij. Dus, Ja, en als je nou zegt van ik score ongeveer 20 keer per seizoen, dan zou het logisch zijn. Maar tot nu toe, hoeveel goals heb je dit seizoen? Eentje. Alsjeblieft. En tegen wie was dat? Cambuur. Tegen Cambuur. Dus dat is eigenlijk best wel uniek. Maar goed jongens, we gaan straks, had ik het al gezegd, ga jij de winnaar bekendmaken. Hoe lang duurt deze show? De Friese derby. Het straks was. Nou ja, ik heb nog een paar overdenkingen voor jou. Speciaal voor jou. En je moet kiezen. Je moet kiezen. En we komen er ook niet meer op terug. Is goed. Ja? Dus dan weet je dat vast. Oké. België, Nederland of Marokko? Voor wat? Leven? Je moet kiezen. België, Nederland of Marokko? Ik leef in België, dus België. België. Frenkie de Jong, Kevin De Bruyne of Hakim Ziyech? Hakim Ziyech. Nou komt hij, hè. Een eigen goal maken, maar wel winnen. Of scoren en uiteindelijk verliezen. Eigen goal. Eigen goal? Ja. En de laatste is een lastige. Heerenveen of Cambuur? Heerenveen. Heerenveen. Nou jongens, dan is het nu het moment aangebroken. Ja, we zaten er al op te wachten. Hè? Nou, en Enes, pak de schaal. Enes, Hier zitten 3 eieren in. Even goed wisselen. Of heb je je keuze al gemaakt? Een blauw ei, een groen ei en een rood ei. We hadden er 4. Wij gaan nu de winnaar bekendmaken, jongens. We gaan nu de winnaar bekendmaken van de Friese derby. Ja. Dus we hoeven zondag niet meer te kijken. Als wij het er allemaal over eens zijn, wordt die wedstrijd ook niet gespeeld. Dan is het ja, precies. Goed husselen, ja. Oh, je kijkt niet, hoor. Nee, heel goed, man. Hij pakt boven de tafel, hè? Boven de tafel. Hij pakt dat warme balletje, hè? Dat warme bal. Hij pakt toch de rode bal, hè? De rode bal. Nou, wat zit er in het ei? Wie wint de Friese derby? Wie wint de Friese derby? Hij doet hem terug. Ik heb zo vermoeden dat ik... Wacht even, ik ga kijken. Bekendgemaakt door Enes Tahiri. Nee toch? Nee toch? Het is niet waar. Maar... Dat is gewoon niet juist. Wat zeg je? Dat is gewoon niet juist. Onjuist. Ik wil trouwens... Ik ben een beetje wantrouwig. Denk je dat? Ik heb hele leuke collega's, daar gaat het niet om. Ja. Maar het zal mij niet verbazen als op alle 3 de briefjes Cambuur voorkomt. En dat willen wij toch wel even voorkomen. Even checken. Nee, toch? En die was een gelijkspel. En dan was deze, dan had je de groene moeten pakken uiteindelijk. Kijk, en dan had je Heerenveen wint. Dit valt mij niet van jou tegen. Nee, dat valt reuze mee. Nou goed, ook al weten we nu de uitslag, toch heel veel succes. Dankjewel. Komende zondag, want we hebben er met z'n allen ontzettend veel zin in. Laat ons genieten. Ja. Laat ons genieten, wat het middenveld ook wordt. Geniet er zelf ook van. We weten nog niet. Maar wat denk je? Ik hoop het wel. Natuurlijk. Jij goed. speelt. Laat dat bloed koken. Laat het bloed koken. Anes, heel soort succes tegen Cambuur. En Jim Sjogik Nijwieke weer. En Nijwieke een jubileum. Speciale uitsturing. Hoeveel? Ja. Noem het 200. 200ste uitzending. Ja, hè. Dat is niet zomaar wat. Jongens, graag ontan ont Nijwieke bij de Sportcast. Dag.